Ja, dames en heren, welkom bij een nieuwe aflevering van Venray in Bedrijf aan tafel. Wederom vanuit het mooie Asteria. En ook vandaag ontvang ik aan deze tafel 3 ondernemers die gaan vertellen wat hen bezighoudt en wat er allemaal te beleven is in hun mooie bedrijven. En als eerste ontvang ik hier Bianca Mulders. Bianca is zelf geen onderneemster, maar daar gaat ze zo meteen nog iets meer over vertellen. Maar je zit hier omdat dit jaar voor de 2e keer Rooi aan de Kook wordt georganiseerd. En dat is een concept waarbij u zelf aan de slag kunt en verrassend uit eten gaat. Zeg ik dat zo goed, Bianca? Helemaal goed. Welkom. Dankjewel. Ja, Rooi aan de Kook, Bianca, wat is dat? Hoe werkt dat? Rooi aan de Kook is een spannende avond waarin je mensen ontmoet uit Venray die je niet kent of misschien bij toeval wel kent. Onder het genot van een hapje en een drankje die je bij mensen thuis nuttigt. Ja, want aan de kook, dat suggereert dat je wel zelf moet koken, toch? Ja, dat klopt. De bedoeling is dat je 1 gang van het 3 gangen diner zelf kookt. Een week van tevoren krijg je te horen welke gang dat is, voorgerecht, hoofd- of nagerecht. En dat gerecht wat je maakt, dat is ook de gang waar je dus zelf thuis bent. Dat lijkt me wel handig. Ja, precies. Ja. En je begint dan bij een voorgerecht. En hoe weet je waar je mag beginnen? Of wat moet ik me daarbij voorstellen? Om 5 uur vallen bij alle deelnemers een envelop in de brievenbus waarop staat het eerste adres waar je naartoe moet. Dus waar je om 6:30 wordt verwacht. Dus stel dat je zelf het voorgerecht klaarmaakt, dan gaat om 6:30 de bel. En staan er 4 gasten bij jou aan de deur die bij jou het voorgerecht komen nuttigen. Je hebt geen idee wie dat zijn? En je hebt geen idee wie dat zijn. Nee, dat kunnen stellen, echtparen zijn. Het kunnen mensen zijn die zich alleen hebben opgegeven, maar die toch samen een koppel vormen. Dus je hebt geen idee. Het is verrassend. Ja, en dan zit die eerste gang erop. Er staat dan een bepaalde tijd voor, neem ik aan. Ja, daar staat een uur voor. Na een uur in principe stap je weer op je fietsje. Dus je krijgt daar bij het voorgerecht de tweede envelop aangereikt. Elk stel krijgt een andere envelop, want je fietst allemaal weer naar nieuwe adressen. Dus je hebt geen idee waar je naartoe fietst. Dus je zit niet de hele avond met dezelfde mensen aan tafel? Nee, je ontmoet bij elk gerecht 4 nieuwe mensen. Ja. Dat lijkt me wel spannend. Het is ontzettend spannend, maar ook ontzettend leuk om te doen. Want je hebt geen idee met wie je aan tafel zit. En iedere deelnemer heeft wel iets interessants te vertellen. Vanuit zijn interieur, van wat hij heeft gemaakt, van wat hij beleeft, wat zijn werk is. Nou ja, noem het maar op. Het kan overal over gaan. Ja, want ik zei net al in de aankondiging, jij bent zelf geen onderneemster. Jij zit hier als oud deelnemer. Je hebt vorig jaar voor de eerste keer deelgenomen. Klopt, ja. En wat doe je nu dan? Ik organiseer een klein stukje mee van Rooi aan de Kook, omdat we hopen dat het evenement dit jaar wat groter wordt dan vorig jaar. Ja. En dat betekent dat je veel voorwerk moet doen, want alle planlijsten moeten gemaakt worden, deelnemers. Je moet ze plannen, waar ga je als voorgerecht heen, waar ga je het hoofdgerecht heen. Omdat we zoveel mogelijk nieuwe ontmoetingen willen laten plaatsvinden, vraagt het organisatorisch nogal wat voorwerk. Om dat allemaal, jij bent verantwoordelijk voor die hele grote puzzel, dat iedereen... Culinair Creatief, Yvonne is daar de grote draagkracht achter. En ik ondersteun daar waar het nodig is. Want zij organiseren het eigenlijk? Zij organiseren het. Culinair Creatief is degene die het op heeft gezet. Die heeft het concept gehoord ergens in Brabant. En die vond het zo'n leuk idee, omdat je mensen ontmoet en daarnaast ook nog aan het koken bent. En dat is natuurlijk een concept koken, dat past bij Culinair Creatief. Ja. En ja, de ontmoeting van mensen in combinatie met koken is fantastisch. Ja, je zei net al dat er dit jaar, dat jullie hopen dat er meer deelnemers zijn. Ja. Hoeveel waren er vorig jaar? Vorig jaar waren we met 16 deelnemers. Ja. En dit jaar gaan jullie inzetten op? Nou, tussen de 50 en de 100, minimaal, ja. En krijg je dat allemaal georganiseerd? Dat is wel de bedoeling, ja. In Brabant zijn er meer dan 1000 mensen die door het dorp fietsen met allemaal plaatjes aan de fietsen, waaraan je ziet dat het allemaal deelnemers zijn van het evenement. Ja. En we hopen dat natuurlijk over een paar jaar dat hier half Venray fietsend elkaar ontmoet. Hey, ben je van Rooi aan de Kook? Oh, waar ga je heen? Ja, het moet een fantastische ontmoeting zijn, ja. Dat lijkt me heel bijzonder. Is ook bijzonder. Wat ook bijzonder is dat er dit jaar, als ik het goed heb, een goed doel aan verbonden is. Klopt, ja. Ja. Welk doel is dat? Dat is ALS. Ja, dat is nog steeds, de oorzaak is nog steeds niet gevonden. Er wordt natuurlijk wereldwijd onderzoek naar gedaan. En wij vinden dat we daar een steentje aan kunnen bijdragen door de avond te richten op ALS. Ja. En van elke deelnemer die meedoet, sponsort Culinair Creatief €1 per deelnemer. Ja. Daarnaast is er... dan hoop ik wel dat meer dan 16 deelnemers zijn. Ja, dat hoop ik ook, want anders wordt het niet veel. Ja. Maar daarnaast is er ook nog zo dat in de afsluiting, aan het eind van de avond, dan verzamelen we allemaal bij Culinair Creatief. En dan is er een loterij waarin je loodjes kunt kopen voor prachtige prijsjes weggeven.
Dus we hopen dat daar dan nog wat opbrengst uit te halen. Oké, dus na die allerlaatste gang bij de mensen thuis verzamelen jullie wel op één centraal punt? Ja, verzamelen bij Culinair Creatief om daar de ervaringen uit te delen met elkaar. Wie kan er meedoen? Iedereen. Iedereen die zin heeft in een spannende avond. Dus ook al die mensen hier in het publiek? Al die mensen kunnen zich allemaal opgeven, ja. Want je hoeft niks voor te kunnen namelijk. Helemaal niks? Nee, helemaal niks. Want ik kan bijvoorbeeld niet koken. Nee, maar als je al, ik neem aan dat bijna iedereen wel of een eitje kan bakken, of desnoods iets van bami kan maken, of aardappelen, vlees en groenten. Oh, dat mag ook? Dat mag ook. Het hoeft niet een culinair hoogstaand te zijn? Nee, absoluut niet, want dat is denk ik ook een misverstand van vorig jaar. Ja. Dat het gevoel lijkt alsof je heel culinair moet kunnen koken. Maar het gaat vooral om de ontmoeting met de mensen. En als je dat doet onder het genot van een hapje, dan maakt het niet zoveel uit wat dat hapje dan is. En soms kan bami bij iemand anders weer net iets uitdagends dat je denkt, verhip, oh die doet er dit doorheen. Nou, dat ga ik thuis eens proberen. En dat is de ontmoeting. En niet om jij kan culinair deze zalm op tafel zetten. Ja. Het is leuk als het kan. Mag natuurlijk wel. Ja. Maar het is geen must. Het is geen must. Nee. Is er een maximum aantal deelnemers? Nee, absoluut niet. Dus het kan jullie niet groot genoeg zijn? Het kan ons niet groot genoeg zijn. Ja. Wat kost het? Per deelnemer kost het €25. Per stel dus €50. Als je dus alleen opgeeft is ook mogelijk. In die €25 is belangrijk, er zitten 3 flessen wijn in die je de avond van tevoren ophaalt bij Culinair Creatief. Zodat je de hele avond wel dezelfde wijn van hetzelfde merk nuttigt. Dat is wel fijn. Die wijn moet goed bij die bami passen natuurlijk. Dat dacht ik, zeker weten. Ja. En daarnaast zit er een amuse in die je bij het halen van de wijn kunt nuttigen bij Culinair. Maar ook de drankjes na aflopen zijn tot 1 uur onder rekening van Culinair Creatief. En het allerbelangrijkste is dat je een bewijs van deelname krijgt van Roy en de Kook. En dat is een heel mooi fietsdragerplaatje. Waarop staat dat je deelnemer bent geweest. En de rest van je leven kun je dat trots op je fiets dragen. Dat dacht ik. Ja. Tot slot nog 1 keer. Welke datum en hoe kunnen de mensen inschrijven? De datum is 6 juni, zaterdag 6 juni. Uiterste inschrijfdatum is 23 mei. En je kan je opgeven via info@culinaircreatief.nl. En anders zoek en google het op Facebook, dan komt het vast weer tevoorschijn. Laten we hopen op heel veel deelnemers die op die avond hier door Venray fietsen. Daar gaan we voor. En veel mensen ontmoeten en zeker lekker gaan eten. Dat Dankjewel. gaan we doen. Graag gedaan. Ja, dames en heren, onze tweede gast is Richard Bindels. En Richard die gaat stoppen met Richard Kappers, ooit winnaar van de Venrayse Ondernemersprijzen. Welkom. Ja, 1 mei. Dan bestond Richard Kappers in Wansum 24 jaar. Eigenlijk, waarom heb je ooit voor Wansum gekozen? Was daar veel werk aan de winkel? Nee, ik was 21 jaar. Ik wilde graag voor mezelf beginnen. En ik denk, hoe ga ik dat doen? En toen zag ik in de krant, brieven onder nummer, Noord-Limburg, op reageren, Wansum stond een zaakje te kopen. Ik denk, ik kan maar ergens beginnen, dus in Wansum. Want jij komt oorspronkelijk zelf uit Gennep? Ja. Oké, en zo ben je dus in Wansum... En zo ben ik in Wansum terechtgekomen. Ja. Ik had het niet kunnen bedenken van tevoren. Nee. Maar waarom je hier zit, ja, dat is toch opvallend nieuws, is dat jij samen met Judith Gellings gaat stoppen met de zaak. Na 24 jaar, waarom 1 jaar voor dat 25-jarig jubileum? Ja, dat kwam vrij plotseling. We waren eigenlijk bezig met het opzetten van het jubileum over een jaar. Toen kwam een van mijn medewerkers, we hebben dus toch 2 medewerkers, en dan kwam een van de medewerkers mij vertellen dat ze zwanger was. En een paar dagen later kwam een andere medewerker vertellen dat ze voor zichzelf wilde beginnen. Ja, dan sta je op een gegeven moment toch voor een probleem. Dus dan ga je nadenken, hoe nu verder? Want het zou allemaal in hetzelfde tijdsbestek, allemaal rond mei, juni zou dat plaats gaan vinden. En toen hebben we gezegd, dan stoppen we ermee. We gaan kijken of we de zaak over kunnen doen, of kunnen verhuren, of wat dan ook. En dat hebben we dus gedaan. En de zaak kun je overdoen? De zaak kunnen we overdoen. Dus ik ben direct naar mijn collega gegaan, die zit bij mij ook in dezelfde straat. Dat is Kijk Hairstyle. En we hebben eerder een keer een samenwerking gehad samen. Dat ik haar 14 weken mee uitgeholpen heb met haar zwangerschap. Ik zeg, ik zit met hetzelfde. Ik heb een medewerker die zwanger is. Zou je mij niet willen helpen? Ik zeg, maar ik heb ook nog een andere mogelijkheid. Je kunt alles overnemen als je wil. Per 1 mei. Nou, en daar zat enkele weken tussen, 5, 6 weken tussen. Ja. En we zijn samen rondgekomen en zeggen, dan gaat die kogel door de kerk. Ja, dus dat is allemaal razendsnel gegaan. Hoe kijk jij terug op 24 jaar in dat kappersvak gezeten te hebben? Kun je eens heel kort aangeven welke facetten jij allemaal doorlopen hebt in de kapperswereld? Ja. Nadat ik in Wansum begonnen ben,
dan liep dat vrij snel heel goed. Dus na 4, 5 jaar werkte ik met 6, 7 mensen. Vervolgens, een paar jaar later, werkte ik met 8, 9 mensen. Toen ben ik gaf les. Ik had al eerder les gegeven op de kapperschool in Arnhem en in Venlo. Dus vanuit de lesgeven heb ik gezegd, ik ga een eigen opleiding opstarten. Dat heb ik op de bovenverdieping toen de tijd opgezet, 15 leerlingen. En zo heb ik eigenlijk de volgende stap genomen om in Bakel een bedrijf te openen. Want ik had uiteindelijk mijn eigen kweekvijver gecreëerd. Ja. Ja, en zo gaat het door, totdat je uiteindelijk een bedrijf hebt staan met 18 medewerkers. En dat in een dorp als Wansum is natuurlijk wel uitzonderlijk. Ja. Het heeft tenslotte met 2.500 inwoners. En als je met zo'n grote club werkt, dan heb je meer nodig als het aantal inwoners van Wansum. Ik neem aan dat in Wansum met haar niet harder groeit dan in de rest van Nederland. Ja. En kun je ook wat meer vertellen nog over de veranderingen in de branche, maar ook waar ben je tegenaan gelopen, wat zijn grote verschuivingen en hoe ben jij als ondernemer daarmee omgegaan? Nou, nadat ik besloten had om dus die opleiding op te starten, dat is eigenlijk ontstaan vanuit een arbeidstekort. Ja. En daar was haast geen kapper aan te komen. Dus ik heb dat toen zelf gecreëerd. Maar vlak daarna werd de wetgeving veranderd. En werd de vestigingsvergunningen en dat werd allemaal vrijgegeven. Dus toen was ik op een gegeven moment was ik bezig om mijn eigen concurrent aan het opleiden. Dus ik heb gezegd, daar stop ik per direct mee. En vanaf dat moment is de markt begonnen te versnipperen. En we hadden toen 16.000 kappers. Nu hebben we er 24.000, waarvan er 18.000 eenpitters zijn. Dus ZZP'ers zonder personeel. Ja. Ja, vanaf dat moment heb ik ook gezien dat bij ons in het bedrijf, dat maakten we mee, dat medewerkers die 7, 8 jaar bij ons werkten, goed opgeleid, die begonnen voor zichzelf. Vaak ambitieuze mensen, dus beginnen voor zichzelf. Nemen jouw klanten mee. Nemen mijn klanten mee. Ja. Ja, we hebben ze geleerd klanten te binden en aan zich te binden. Ja. Dus het zijn allemaal trucjes uit eigen doos. Ja. Oké. Maar ja, goed, aan dit verhaal gaat dus een eind komen. Maar waar ik echt nog met je naartoe wil is, wat ga je nu doen? Want je bent volgens mij nog heel jong, 45 jaar. Ontzettend veel ervaring. Neem aan dat je nu niet gaat stoppen. Nee. Ik heb de afgelopen 6 jaar me nog bezig gehouden met het in de markt zetten van een product. Ik ben importeur, distributeur van het merk Natulique. Ik ben bezig met de eco-golf en met de organical en het bio, wat zo trend is. Dat gaat overigens heel goed ondertussen. Dat zijn allemaal producten die helemaal goed zijn voor je haar? Haarkleur, tot verzorging toe. En we hebben nu 60 salons die bij ons afnemen. En daar kan ik ondertussen een boterham mee verdienen. En dat is waar jij je vooral op gaat richten? Of daarnaast nog meer? Ik heb daarnaast, ik kan het vak ook niet helemaal loslaten. En het barbieren, zoals dat nu allemaal trend is. Dat hou ik erbij. Dat ga ik 2 dagen per week doen bij Tante Jet aan de Maas in Blitterswijk. Onder de naam het Grand Barbier Café. Kijk aan. Dus elke man is welkom. Of je nou geknipt wilt worden of een biertje, of een hapje of een drank. Of allebei, dat kan allemaal. Dan wens ik jou in ieder geval heel veel succes met alle dingen die op dit moment lopen. Dankjewel. Goed zo. Per 1 mei is Eetcafé in Den Engel overgenomen door Wilbert van Waaijenburg. En hij is onze laatste gast van vanavond en hij gaat ons vertellen over al zijn plannen met deze in Venray wereldberoemde horecagelegenheid. Welkom Wilbert. Hoi. Ja, je hebt een van de oudste horecagelegenheden van Venray overgenomen. Ja. Vertel, waarom? Nou, vertel waarom. Omdat ik heb net zoals Richard de kappersziekte heeft en het niet kan laten, heb ik de horecaziekte die ik ook nooit meer verlaten kan. En wat is de horecaziekte dan? Ja, dat is je ding, je passie, je bloed. En het bloed kruipt waar het niet gaan kan. En er kwam iets voorbij en dat hebben we toen gekozen. Met name om de locatie. De locatie is helemaal fantastisch. Wat is er fantastisch aan de locatie in Den Engel? Het ligt aan het begin of het einde van de Grote Straat. Goed in de zon, bekende plek. Het heeft 101 jaar in de familie gezeten nu. En dus iedereen weet waar die plek is. Iedereen in Venray kent in Den Engel, ja. Hey, deze maand ben je nog gesloten, klopt dat? Ja. Wat gaat er allemaal veranderen dan? Waarom ben je dicht? Nou, waarom ben je dicht? Omdat we Spannend. We gaan een heel andere zaak maken. Den Engel is een fantastisch mooi bedrijf en wij gaan het nu
restylen. Andere kleuren, ander interieur. Ja, ook de wijze van exploiteren gaan we veranderen. En dat kost tijd. En daar hebben we de maand mei voor uitgekozen. Want wat zijn die veranderingen dan? Wil je daar al iets over vertellen? Kun je daar iets over kwijt? Ja, het wordt een horecabedrijf, duidelijk, met een stadse beleving. Ja. Waar we enorm leuk gaan koken. Zowel lunch als diner met verrassende gerechten. Alles vers, vaak wisselend op de kaart. Dus het kan best zijn dat je een week later komt en een volledig andere kaart krijgt. Dat kan al de dag daarna zijn. Met mooie bieren. We gaan Hertog Jan tappen. Mooie wijnen. Waarvan we echt heel veel... we hebben er heel veel aandacht aan besteed, met name aan de wijnen. Ja. Omdat we merken dat dat trend is. Dat mensen wijn enorm waarderen. Mooie glazen bijgezocht. Ja, eigenlijk een unieke mooie plek om te borrelen. Het wordt één grote beleving als ik dat zo hoor. Ja. Als ik me niet vergis, dan had In den Engel toch ook een hele behoorlijk grote vaste klantenkring. Ja, dat klopt. En die mensen blijven die allemaal nog komen dadelijk als je opnieuw open gaat? Ja, wij gaan in juni weer open. We weten nog niet precies de datum. En iedereen is welkom. Op welke manier kunnen we daar nou echt zien als die zaak open gaat, 1 juni, datum nog onbekend. Ja. Dit is nou de hand van Wilbert van Waaijenburg geweest. Ja, dat is een goede vraag. Nou, wij willen graag, ik wil een bedrijf maken met onze medewerkers. Mm-hmm. Waar je binnenkomt en denkt, nou, dit is een fijne zaak, een leuke zaak. Daar drink ik goede koffie, daar drink ik goede wijn, daar drink ik mooi glas bier. Dan vind ik het zo gezellig dat ik eigenlijk niet eens naar huis wil en gewoon wil blijven eten. En na het eten tref je Kees en Miep, die je ook kent, en zeg je, kom erbij zitten en je borrelt gewoon verder. En uiteindelijk is het 1 uur en denk je, nou, dan heb ik toch een toffe avond gehad. Ja. En dus een complete avond. En hoe ga jij je onderscheiden van de andere horecagelegenheden hier in Venray? Met name ook interieur. Nou, als we wat woorden mogen gebruiken, het is een stukje industrieel, vintage, mooie woorden allemaal. Ja. Warm, stads, maar toch niet te hip voor Venray. We maken er, zoals ik zei, als je binnenkomt denk je, ja, fijne tent, mooie zaak. Nou, je maakt ons in ieder geval mij maak je nu al heel erg nieuwsgierig. Klopt het ook dat je, daar heb ik iets van opgevangen, van plan bent om iets met live muziek te doen, met entertainment? Heb ik dat goed gehoord? In het begin nog niet, omdat we graag de zaken goed op orde willen laten komen. En dan zijn er van allerlei mogelijkheden, waaronder een mooi stukje live muziek, ja. En waar staat Den Engel over 1 jaar? Den Engel staat nog steeds op Grootstraat 107. Ja. En die bruist als altijd. Oké. Ik kan bijna niet wachten, ik ben heel erg benieuwd. Ja, ik wou je nog vragen, wanneer is de grote opening exact? Maar dat kun je op dit moment dus nog niet vertellen. Nee, nou, we zijn met het ontwerpbureau Doris en Mannes zijn we een mooi verhaal aan het maken hoe we onze naam bekend kunnen gaan maken. Oh, er komt een andere naam ook nog? Jazeker, ja. Dat vind ik eigenlijk misschien nog wel het allergrootste nieuws. Ja. Want waarom heb je daarvoor gekozen? Want In den Engel is toch echt zo'n begrip hier? Absoluut een begrip, ja, dat klopt ook. Maar wij krijgen een nieuwe zaak en bij een nieuwe zaak hoort ook een nieuwe naam. Nou, daar gaan we in ieder geval met z'n allen maar heel hard op wachten. Ja. Ik ben in ieder geval heel erg nieuwsgierig en ik wens jou heel veel succes met je nieuwe zaak. Dankjewel. Dankjewel. Ja, dames en heren, we moeten dus nog heel even geduld hebben voordat we kunnen gaan proeven bij Wilbert in zijn nieuwe zaak met de nieuwe naam. Maar hier in Asteria draait de keuken al volop als nooit tevoren. En we gaan eens even kijken wat chefkok Hans deze keer voor ons klaar heeft gemaakt. Hans, vertel. Ja Rob, vandaag maak ik vanuit de keuken van Asteria voor jullie klaar lekker stukje zalm, scampi's, roerbakkersperretjes met ketchup en sesam.
Ik wens jullie smakelijkheden. Dames en heren, bedankt voor het kijken naar Venray in Bedrijf aan Tafel. En wilt u ook een keer aanschuiven als ondernemer hier aan deze tafel? Neem dan contact op met Pelamaas TV. Bedankt voor het kijken en tot een volgende keer. Tot ziens. En smakelijk eten.